Hey! Hey! Wij zijn even lekker aan het wandelen. Op de hei. Ja, heerlijk. In het avondzonnetje. We zijn een tijdje uit beeld geweest, maar... We zijn er weer! Woe! Leuk dat je kijkt. In deze vlog willen we een wat lastiger thema bespreken. Stress en het zendingsleven. Oh jongens, ja, heftig hè? Maar goed, kijk lekker mee. Ja, we willen even delen wat er allemaal gebeurd is. En ook waarom we in deze tijd nu niet in Congo zijn. Ik denk ook dat ons verhaal anderen kan inspireren. Ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden. Ja. Eind februari zijn we dus hals over kop naar Nederland gekomen omdat het niet goed ging met mij. En dat voelde best wel raar, omdat ik juist voor mijn gevoel in een hele lekkere flow zat. Het ging super met het Esther-project. En toen, op een zondagavond waren we de kinderen naar bed aan het brengen. We hadden een heerlijk dagje gehad met de meiden en waren de meiden in bad aan het doen. Daarna, toen voelde ik opeens pijn op mijn borst en ik werd een beetje licht in mijn hoofd. Dus ik dacht, hé, ik voel me niet zo goed. Toen ben ik even op bed gaan liggen. En het ging eigenlijk alleen maar slechter met mij. Die pijn werd steeds erger en op een gegeven moment begon mijn hart heel raar te doen. Eerst ging die heel snel kloppen en daarna heel langzaam. En ik had het idee dat ik een beetje aan het wegvallen was. Ja, Lars had de hartslagband gepakt en die had ik toen omgedaan. En toen zagen we dat mijn hartslag maar 40 slagen per minuut was de hele tijd. Nou, ik voelde me ook echt super wazig en ik had gewoon echt het gevoel van, mijn hart stopt er zo mee, ik ga gewoon dood. Nou, het was echt een super heftig moment. En Lars heeft toen onze collega Michelle gebeld en die is gekomen. En toen is Lars met mij naar het ziekenhuis gegaan. Nou, uiteindelijk heb ik dus 4 dagen in het ziekenhuis gelegen in Goma in Congo. En Lars was ondertussen en bij de kinderen en bij mij. Lars had contact opgenomen met de verzekering of ik naar Nederland moest. En ze dachten dus dat het iets met mijn hart was, maar ze hadden geen idee wat. Ja, het medisch team van de verzekering nam dat heel serieus, gelukkig ook. Maar de derde dag kregen we dus een telefoontje dat ze hadden besloten om mij met een medische vlucht naar Zuid-Afrika te laten vliegen. Nou, dat was echt heel heftig, want wij dachten naar Zuid-Afrika. Nou goed, dat was de dichtstbijzijnde plek met betere medische zorg. Alleen wij hadden direct het idee van, ja, onze familie is daar niet. Hoe moet dat met de kinderen? Er komt maar 1 iemand met mij mee. En we wilden de kinderen natuurlijk ook niet achterlaten. Nou ja, toen hebben we uiteindelijk zelf besloten dat we toch het erop wilden wagen om naar Nederland te vliegen. Nou ja, toen heeft Lars dus een vlucht geboekt voor mij in business class. En Lars ging zelf met de 3 meiden met een andere vlucht, want er was geen ruimte meer op dezelfde vlucht. Lars zijn vlucht ging iets eerder, ik denk 1 uur eerder of zo met de kinderen. Dus toen lag ik in mijn eentje daar op mijn matje op het vliegveld en Lars zat met de kinderen al in de lucht. Nou, dat was wel echt heel heftig. Maar gelukkig kreeg ik daar hulp van mensen en die hebben mij toen met de rolstoel naar het vliegtuig gebracht. Nou, dat was me ook een belevenis, want ik kon bijna alleen maar liggen. Ik kon eigenlijk haast niet zitten of lopen. En in de business class kwamen ze al aan met de champagne en bij het ontbijt lekkere croissantjes en pannenkoekjes met chocola. En raad eens, ik heb alleen maar 1 glaasje water op. Oh, dat wil ik echt nog een keer overdoen. Maar goed. Nou, toen ik aankwam in Nederland, toen was Lars al geland met de kinderen. Dus die stonden mij gelukkig op te wachten. Samen met natuurlijk onze ouders. En toen stond daar een medische taxi te wachten om mij direct naar het UMC te brengen. Toen zijn we daar naar de spoedeisende hulp gegaan en ze hebben ons daar verder geholpen. En toen zijn we er daarachter gekomen dat er eigenlijk niks mis was met mijn hart. Dus dat was heel erg fijn. Maar wat ze wel zagen is dat ik een heel hoog zuurstofgehalte in mijn bloed had. En dat komt eigenlijk door een verkeerd ademhalingspatroon. Wat weer getriggerd wordt door stress.
De grote trigger voor die stress is dus de brand in ons huis geweest afgelopen februari. Toen we net terug waren in Congo, toen werd ik op een gegeven moment midden in de nacht wakker. En mijn hele slaapkamer was vol met rook. Ik sprong direct uit bed natuurlijk en ik rende de gang op. En toen kwam ik in de gang Lars tegen. En die zei, er is brand, snel, pak de kinderen. Dus ik ging direct Jinte en Fenne uit hun bed halen en Lars ging Tess pakken. En er was zoveel rook dat we al niet meer naar beneden konden. De hele gang en de trap naar beneden kwamen hele wolken rook naar boven. Dus Lars zei, we moeten naar het balkon. De kamer waar het balkon aan vast zit, stond ook al helemaal vol met rook. Dus ik ging eerst met de kinderen naar onze slaapkamer, omdat daar nog de minste rook was. Wachten tot Lars de deur naar het balkon had opengemaakt. Maar hij kon zo snel de sleutel niet vinden. Dus voor mij duurde dat natuurlijk uren voor mijn gevoel. En ja, dat was gewoon een heel angstig moment voor mij. Om daar te zitten wachten met de kinderen. Nou, uiteindelijk zijn we via het balkon met een ladder veilig in de tuin beland. Maar ja, het was gewoon een hele heftige ervaring voor mij. En zo maken wij wel meer heftige dingen mee in Congo. Bijvoorbeeld dat Lars een keer bijna is verdronken met Jinte samen. Dat was ook heel erg heftig. En ik ben best een aantal keer al beroofd. En ja, we hebben ook een keer meegemaakt dat er hele nare roddels over ons verspreid werden. Ik ben een keer achter op een motor in een schietpartij terechtgekomen. Ja, gewoon allerlei dingen die best wel lastig zijn. En als ik zoiets meemaak, dan leg ik dat het liefst zo snel mogelijk weer naast me neer. Maar als je zoveel spanning van dat soort gebeurtenissen opslaat in je lichaam, dan word je dus op een gegeven moment overspannen. Ik krijg nu dus ook hulp van een psycholoog. Daar ben ik echt heel blij mee. Zij leert me echt ja, hoe ik in de toekomst anders met dit soort situaties om kan gaan. Ja, ik wist dus ook niet dat dit zulke heftige lichamelijke klachten kon geven. De eerste maand in Nederland was ik zo ingestort dat we niet eens als gezin bij elkaar konden zijn. Ja, voor Jinte en Fenne is het ook een hele heftige tijd geweest. Door de hele situatie hebben ze dit jaar op 4 verschillende scholen gezeten. Gelukkig vinden ze het heel erg leuk op school en gaat het ook heel goed met ze. Ik ben echt dankbaar dat ze zo flexibel zijn. Maar ja, de hele situatie heeft dus ook heel veel impact gehad op ons hele gezin. Maar waarom vertellen we dit eigenlijk allemaal? Lars, kom er eens even bij. Yes. Tadaa! Ja, we willen jullie op de hoogte brengen van hoe het met ons gaat. Ja. En tegelijkertijd willen we ook openheid geven over stress, overspannenheid of een burn-out in het zendingsveld. Het is namelijk zo dat plusminus 80% van zendingswerkers in de eerste 5 jaar psychische klachten krijgt. En wij denken dat het heel goed is om daar open over te zijn. Best wel veel, hè? Ja. Ja. Daar hoor je dus bij. Ja. Ja, Anne, ik wil nog even iets vertellen. Dus als jij even die camera pakt, dan kan ik mijn verhaal doen. Oké, vertel jij nog eens even wat. Nou, die week was het natuurlijk heel raar. Want aan het begin van de week is er niks aan de hand. In één keer stort Anne dus in. En ik herinner me dat we al 2 nachten in het ziekenhuis hadden geslapen. En ik lag er op een gaar bed. En ik weet dat ik toen wakker werd, heel vroeg. En toen ging ik in de kamer ernaast die leeg was, ging ik bidden. En ja, toen raakte me het wel gewoon heel erg wat er allemaal aan de hand was. Omdat er heel veel onzekerheid was. En tegelijkertijd ervoer ik ook dat God aan het spreken was. Het komt goed, Anne gaat hier goed uitkomen, ook zonder medicijnen. Ja, daar heb ik heel veel steun uit gehaald. Ja, en sindsdien is het ook aan het goed komen. Het gaat steeds beter. Ja, nou ja, zendelingen zijn natuurlijk mensen die de wereld willen redden. En voor iedereen willen klaarstaan. En zichzelf daarbij compleet uit het oog kunnen verliezen of hun gezinnen. Ja. En we hebben geleerd dat het zo belangrijk is om eerst gezond te zijn. Wij, gewoon ons gezin, onze kinderen. Ja. Het gaat goed met ons en dan kunnen we er ook veel beter voor anderen zijn. Ja. Maar betekent dit nu voor ons, Anne, dat we niet meer terug gaan naar Congo? Nou, voor ons niet toch? Voor mij in elk geval niet.
Nee, het belangrijkste is dat voor ons is dat God ons heeft geroepen naar Congo. En hij heeft een plan voor ons daar. En ook al zijn er lastige dingen waar we tegenaan lopen, er zijn ook heel veel mooie dingen, mooie projecten, mooie mensen waar we heel veel energie en voldoening uithalen. Dus wij willen zeker terug. We hebben net vorige week tickets gekregen van de KLM voor in augustus. Maar dat is nog even spannend, want op dit moment zijn de grenzen nog dicht. Ja. Dus het is even kijken of dat doorgaat. Natuurlijk. Maar spannend natuurlijk om weer terug te gaan. Ja, ik heb er wel heel veel zin in om weer... ik heb er ook heel veel zin in. Weer bij de straatkinderen te zijn. Ja, en ik heb zin om naar het Esther-project te gaan en om de vrouwen weer te zien. Net toen ik Fenna naar bed bracht, toen zei ze nog... Papa, ik mis Congo zo. Oh, ja. Dus de kinderen zijn er ook weer aan toe. Ja. Nou, heel leuk dat je gekeken hebt naar onze vlog. Heb je nou vragen over dit onderwerp of wil je er iets over kwijt? Laat gerust een reactie achter, dat vinden we super leuk. Ja. En het is natuurlijk heel leuk als je je abonneert op ons kanaal. Ja. Dat vinden we leuk. Deel het op je Facebook of wat dan ook. Doei!